Gaat de kiptape 3308 gaat die uit de roulatie? Dat is een vraag die ik binnenkreeg van een van de kijkers. Die had een video gezien waarin ik de tape van het glas afhaalde. En daar haalde ik deze tape ervan af. En dit is de KIP 3373. Dat is een andere dan deze, maar het zijn eigenlijk dezelfde familie. Dit is zeg maar de lichtere variant en dit is de wat zwaardere variant. Dus het broertje ervan, noem ik hem. Je ziet ook wel dat deze wat dikker is. Als je die twee op elkaar zou doen, dat er wat meer ruimte zit, omdat deze wat dikker is. Deze heeft namelijk allerlei extra vezels erin, waardoor die wat sterker is. Dus als jij een raam wilt schilderen en je wil 1 of 2 lagen aanbrengen, dan kun je rustig deze toepassen. Die gebruik ik heel veel, de KIP 3308. Maar ga je nou het hout helemaal kaal maken, dat je echt tot aan de ondergrond zit en je wilt 3, 4 lagen aanbrengen, dan is het belangrijk dat je een wat sterkere tape op aanbrengt. Dat is de KIP 3373. Deze heeft die vezels, waardoor bij het afhalen van de tape zitten die vezels, die zijn zo sterk dat je die tape niet breekt. En waarom vertel ik je dit? Het is belangrijk omdat ik heel veel vragen ook binnenkrijg van, moet ik dan elke keer opnieuw afplakken bij een nieuwe laag? Nee, dat is nou het voordeel van deze tapes. Je kunt dan wel zeggen van, nou, misschien is die wat duurder dan die je kunt vinden bij de Action of wat dan ook. Alleen deze tapes die kun je gewoon op het glas laten zitten. Dus je gaat starten met je klus. Je brengt de tape aan op het glas. En vervolgens ga je gewoon schilderen. En als je 1, 2 lagen wil doen, misschien 3 lagen, dan kun je nog rustig deze toepassen. Ga je nou 4 lagen doen, of misschien wel 5, weet ik veel wat je wil gaan doen. Dan zou ik even overstappen naar deze, de KIP 3373. Want deze heeft dus die sterkere vezels. En dan bij het verwijderen van de tape nadat je klaar bent. Dus laat de tape continu erop zitten totdat jij helemaal klaar bent. En dan bij de laatste laag, dan haal je die tape eraf. En dan zul je ook zien dat bij deze tape, dat je die tape makkelijker eraf kan trekken. En dat deze tape, door die hoeveelheid lage verf die erop zitten, dat hij nog best wel eens een keer hier en daar kan breken. Doet hij niet veel, maar hij kan wel hier en daar inscheuren. En daar hebben ze dus deze tape voor gemaakt. Nou, als ik deze 2 tapes zou wegen, dan zul je ook zien dat de gele tape veel lichter weegt dan deze tape, die groene tape, omdat die eigenlijk dus die vezels erin verwerkt zijn en daardoor wordt die net even wat zwaarder. En dit zijn gewoon 2 nieuwe rollen. Dus ik heb ze allebei gewogen en je ziet dus dat de groene tape wat zwaarder is dan de gele tape. Nou, wat is belangrijk te weten bij deze tapes is dat die in ieder geval een acrylaatlijm heeft. Heel veel mensen weten dat niet, maar er zit een acrylaatlijm op. En dat maakt dat die lijm niet op het glas blijft zitten. Als je dus inderdaad zegt van, ik laat hem 2, 3 lagen verf opzitten en je gaat vaak die tape eraf halen, dan blijft er een lijmresten achter. Nou, dat hebben deze tapes niet, omdat die geen rubberlijmen hebben, maar die hebben een acrylaatlijm. En dat maakt dus het fijne van deze tapes die je dan toepast. Maar gebruik deze alsjeblieft als je nou meerdere verflagen gaat aanbrengen, omdat je dan jezelf wat werk bespaart bij het verwijderen van die tapes. Nou, er zijn al best wel veel mensen die deze groene tape, de 3373, al gebruiken. En die dat wel fijn vinden om deze toe te passen. Juist om die eigenschap dat je hem dus wat meer kan afhalen zonder dat die breekt. En deze wordt natuurlijk ook toegepast op rollen waar plastic aan zitten, dat die net even wat krachtiger is bij bepaalde werkzaamheden, als je met name latex gebruikt of wat dan ook, dat je in ieder geval met deze dat goed af kan krijgen. Nou, er zijn een paar dingen wat ik wel heel vervelend vind, wat ik dan af en toe binnenkrijg, is dat mensen zeggen dat er allemaal rafels komen op het glas bij het verwijderen van de tape. En dat hoeft niet per se met deze tape te zijn, maar het gaat er mij even om dat ik het jammer vind dat mensen gewoon net hun werk daarmee kunnen beschadigen bij het verwijderen van de tape. Nou, en dat hoeft echt niet. Wat ik je wil adviseren is het volgende. Dit moet je even heel secuur gaan doen. Zodra je gaat aflakken, dan heeft die tape, die zit er al misschien 1 of 2 lagen al op. Ga even langs het glas waar die tape op zit, even met zo'n Scotch-Brite, de P600, die verkoop ik ook. Dan ga je even een keer licht daar doorheen, precies over die tape en over die rand van jouw schilderwerk. En dat die eigenlijk die rand daar breekt.
Dat is net even die tip die ik je mee wil geven. Dan breek je hem even een keertje daar doorheen door te schuren. En dan vervolgens ga je aflakken. En dan haal je die tape altijd naar binnen toe, naar het glas toe. Nooit naar het schilderwerk toe, maar naar het glas toe. En daardoor zul je ook zien dat je hele mooie rechte lijnen krijgt. En dat je dat schilderwerk niet kapot maakt. En als je dan eventueel, mocht het toch een keer gebeuren, dat je dan wel schade maakt, zorg dan dat je gelijk even een nieuw tapeje aanbrengt. Geef er gelijk even wat verf aan en dan is die gelijk weggewerkt. En dan haal je gelijk de tape eraf en dan heb je gewoon nog steeds je mooie rechte lijn. Maar dat is echt in noodgeval. Maar zorg altijd dat je die tape naar het midden toe brengt. En plak hem ook goed af. Hè. Die afstand tussen jouw schilderwerk en de tape, daar moet gewoon 1 tot 2 mm echt ertussen zitten. Zodat je namelijk ook niet die verf meetrekt als je per ongeluk de andere kant op gaat. En dat zou je het beste kunnen plakken met de punttechniek. Nou, om de punttechniek goed te kunnen doen, wil ik je even adviseren om de video hiernaast te gaan kijken. Daar leg ik uit hoe je dat kunt doen, hoe je de punttechniek toe kan passen. En ook leg ik nog wat meer uit over deze tape. Ga die zeker bekijken en abonneer je snel op mijn kanaal, zodat je nog veel meer tips zult zien. Ik zie je snel. Adios.